Burgemeesters sluiten vaker drugspanden. Vooral in Terneuzen is een forse groei te zien. En verder in deze Zeeland nu. Nog steeds veel patiënten in Zeeuwse ziekenhuizen. En Nick Bril barst van de ambitie. Goedenavond. Zeeuwse burgemeesters sluiten steeds meer drugspanden. Gemeenten hebben de mogelijkheid om een woning of bedrijfspand te sluiten als er drugs worden gedeeld, geteeld of gemaakt. En zo'n pand een paar maanden dichtgooien, dat gebeurt steeds vaker. Tussen 2016 en 2018 gingen 130 drugspanden op slot op last van de burgemeester. In de afgelopen 3 jaar waren dat er 168, een stijging van ruim 29%. In Tholen, Sluis en Terneuzen sloten de afgelopen 3 jaar de meeste panden. Terneuzen springt eruit door een forse stijging. Van 15 sluitingen tussen 2016 en 2018 naar 55 sluitingen van 2019 tot en met 2021. We zien de afgelopen jaren inderdaad een toename. Dus meer aandacht vanuit de politie. En dat betekent dat wij ook meer worden aangespeeld vanuit de politie om onze maatregelen te nemen om te voorkomen dat situaties in de directe woon- en leefomgeving uit de hand lopen. Volgens de burgemeester pakt een woningsluiting de drugsproblematiek niet direct bij de wortel aan, maar is het toch effectief. Kijk, aan de ene kant is een doelstelling dat je gewoon wil dat het in de woon- en leefomgeving, dat dit soort praktijken daar niet plaatsvinden. Het heeft ook met veiligheid te maken, hè? Met brandveiligheid, met criminaliteit wat zich beweegt rond zo'n woning. Ja, en het opruimen van dat soort praktijken is in die zin effectief als het gaat over de bescherming van die woon- en leefomgeving. Het komt voor dat onwetende verhuurders de dupe zijn van een sluiting. Maar de gemeente vindt dat ook zij een verantwoordelijkheid hebben. Soms zitten eigenaren ver weg, hè? Maar verhuren ze hier woningen. Ja, ik wil dat men daar alert en attent op is. Dat eigenaren echt een verantwoordelijkheid hebben. Of Terneuzen nou meer drugscriminaliteit aantrekt of gewoon harder optreedt dan andere Zeeuwse gemeenten, durft de burgemeester niet te zeggen. Dat zou een iets te gewaagde uitspraak zijn. Hè? Laten we niet naïef zijn. Voor mij is de maatstaf voor mijn succes is dat ik ervoor zorg dat het in woonwijken en in buurten geen normale praktijk wordt. Nou ja, dat betekent dat je soms lijstjes aanvoert die je niet wil aanvoeren. Maar die staan wel voor het feit dat je maatschappelijk probleem wil aanpakken. Ja, aangeschoven is verslaggeefster Mercy Kamermans. Mercy, ja, dat sluiten van die drugspanden, hè, is dat nou iets van de laatste jaren of gebeurde dat eigenlijk altijd al? Nee, dat is wel echt iets van de laatste jaren. Want in 2013 bijvoorbeeld werd er nog geen enkel drugspand gesloten. Ik had zelf verwacht dat dat ook wel iets te maken had met verandering in de regelgeving. Ja, waardoor burgemeesters meer mogelijkheden krijgen? Klopt, want ze kunnen nu ook een pand sluiten waar geen drugs wordt aangetroffen, maar waar wel signalen zijn dat er drugs zijn gemaakt of gekweekt. Maar dat blijkt toch niet uit de praktijk. Dus het is echt het geval dat er of meer drugs wordt gemaakt in Zeeuwse panden of dat de politie er meer bovenop zit. Ja, als je wordt betrapt, hè, nou ja, dan kan het toch wel heel slecht voor je uitpakken. Je kan bijvoorbeeld, begrijp ik, gewoon met je hele gezin meteen op straat komen te staan. Ja, de regels zijn echt heel streng. In een enkel geval wordt wel eens gekeken naar de specifieke situatie. Zo heb ik een verhaal gehoord bijvoorbeeld van een oma die een huurhuis had. En die raakte ze bijna kwijt omdat haar kleinzoon drugs had geteeld op zolder. Nou, in dat geval is gezegd, u krijgt een fikse waarschuwing. Want als we dat huurhuis sluiten, ja, dan pakken we die onschuldige oma in plaats van de kleinzoon. Maar de regels zijn streng. Mercy Kamermans, dankjewel. De druk op de 2 Zeeuwse ziekenhuizen door corona is onverminderd hoog. In het ADRZ in Goes en Zorgzaam in Terneuzen liggen nu 52 coronapatiënten. 2 meer dan vorige week. 15 van hen liggen op de IC. Sinds vandaag zet het ADRZ zogeheten coronacoaches in. Dat zijn medewerkers die bezoekers en patiënten bij binnenkomst de coronaregels uitleggen. Zoals zo weinig mogelijk begeleiding bij een bezoek aan de polykliniek. En ook is per ziekenhuispatiënt maar 1 bezoeker per dag toegestaan. Het speciale telefoonnummer waar Zeeuwse 70-plussers naar kunnen bellen om een afspraak te maken voor de boosterprik was vanochtend korte tijd overbelast. Sinds de start vrijdag is er al honderden keren naar gebeld. Het is opgezet omdat veel ouderen moeite hebben met het maken van een digitale afspraak. Het nummer 0115 455 3x0 is nu weer goed te bereiken.
De Koninklijke Nederlandse Munt geeft een oude Zeeuwse munt opnieuw uit. Deze scheepjesschelling. Een munt uit 1761. Die diende als symbool van de Nederlandse zeemacht en om handel mee te drijven. Nu zijn ze vooral interessant voor verzamelaars. Er komt een beperkte oplage aan zilveren en gouden munten die qua prijs liggen tussen de 100 en 3000 euro. Dit is een nieuw Zeeuws biertje, Lions Blond. De opbrengst daarvan gaat naar het goede doel. Het is gemaakt op initiatief van de Lions Club in West-Zeeuws-Vlaanderen. Die kan vanwege corona al bijna 2 jaar geen bingoavonden en andere activiteiten houden om geld op te halen. We moesten wat anders verzinnen, wat op dit moment een beetje corona-proof is. Mensen kunnen het online bestellen, dus daar waren we eigenlijk wel op zoek. En we verwachten eigenlijk dat het ook bij andere Lions Clubs in Nederland misschien ook wel een idee is om bij ons aan te sluiten en gewoon te zorgen dat we het Lions Blond goed op de kaart kunnen krijgen. Het bier is gebrouwen door brouwerij Dutch Bargain in Groede. Het is een blond bier geworden met een licht bittere afdronk, maar heel toegankelijk, heel doordringbaar en alle mens vriend. En de opbrengst van het Lions Blond bier gaat naar verschillende goede doelen in West-Zeeuws-Vlaanderen. En daar blijven we even, want Zeeuws-Vlaming Nick Bril is misschien een van de meest succesvolle Zeeuwse chef-koks. Met zijn Antwerpse restaurant The Jane heeft hij 2 Michelinsterren en werd hij nummer 66 in de lijst van beste restaurants van de wereld. Tijd voor een nadere kennismaking. Floor, jij pakt 34 mee, dat zijn leuke mensen, dat zijn enthousiastelingen en ze gaan een leuke uitleg geven, ja? Alright, how long for the next challenge? Ik denk dat ik als chef een zeer harde hand heb gehad en nog steeds wel heb. Maar de afgelopen 2 jaar hebben mij als mens ook wel echt doen ontwaken. Yeah, we have the bouillons ready. Good, so we go first with Katrina for 4 times table 6. Nick Bril kreeg op zijn 14e in Terneuzen zijn eerste baantje in de horeca. Ik had de Aldi gedaan als vakkenvuller, Krantenwijk gehad. Ik denk dat de folders nog steeds in onze schuur ligt die ik niet rondbracht. Dus dat was allemaal niks. En ja, als afwasser kwam ik in die keukenwereld terecht en dat sprak me enorm aan. Via wat korte omzwervingen kwam hij bij Sergio Herman in Oud-Sluis terecht. En daarna in de Jane in Antwerpen. Zijn Zeeuwse roots zijn hier ook zichtbaar. Ik denk dat we daar met veel trots als Zeeuwen ook wel naar kijken. Hoewel ik niet echt een promotor van Zeeland ben. Omdat ik natuurlijk ook wel echt ondertussen de wereld heb rondgereisd. En ook wel hier met heel veel internationale mensen in contact sta. Is het wel altijd nog het gevoel van trots. We krijgen steeds meer internationale bezoekers. Is het toch heel mooi om te kunnen vertellen dat je een roots region hebt waar je eigenlijk toch heel inspiratie vandaan haalt. First one's ready, guys. We have caviar ready. Caviar ready? Ja. Door ook meer uit de keuken te stappen, door ook als DJ actief te zijn, ook door andere dingen te doen dan puur alleen maar het chef zijn, is er ook een bepaalde rust gekomen omdat ik dingen ook beter kan ventileren. De Jane heeft 2 Michelinsterren en wordt wereldwijd onder de beste restaurants geschaard. Toch heeft Bril nog grote ambities. Ik hoop deze zaak over de gehele lijn, van onze verwarmde toiletbrillen tot aan de rekening op het einde, hoop ik echt dat we samen als team al die pilaren rustig kunnen naar boven uitwerken. En dan gaan we wel zien wat er gebeurt. Maar er zit een absolute rust in, want ik denk dat we de afgelopen 2 jaar zijn echt heel belangrijk geweest. Eind februari dan worden in België de nieuwe Michelinsterren bekendgemaakt. En dan weet Bril ook of er voor hem ook al een 3e ster in zit. Het was een grijze dag met veel miseregen. De gemiddelde temperatuur kwam uit op 7 graden. En ook de komende dagen zijn regenachtig, maar dan wel meteen weer ietsje warmer. En wat eet u vanavond? De afvalverwijderaar in Zeeland, de OLAS, die roept ons op met de actie Geen rest met kerst. Om eten dat u heeft overgehouden van de kerstdagen niet weg te gooien, maar gewoon op te eten de komende dagen. Maar doen de Zeeuwen dat? Alles is opgegaan. En wat er niet opgaat, dat gaat vanavond mee met de macaroni. Aan groenten en zo. Ja, alles is opgegaan. Zijn er geen restjes meer over? Nee. En als die die moet je nog bewaren. Hè? Die moet niks weggooien, vind ik. Gooit u wel eens wat voedsel weg? Nee, eigenlijk niet. Nee. Dus doe ik het voor de volgende dag, bewaar ik het voor de volgende dag en dan eet ik het de volgende dag op.
Heeft u nog veel restjes over van het eten? Wat mee naar huis genomen. Dus jullie eten het wel nog? Wat er over is, dat eten jullie nog? Morgen op. Ja, klopt. Ja, ik gooi nooit geen eten weg. Nee. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.